Het overgrote deel van de Zeeuwse gemeente heeft de balans opgemaakt van de vuurwerkschade. En daaruit blijkt dat de schade fors hoger ligt in vergelijking met voorgaande jaren. Verslaggever Mark Rijk praat ons er zo over bij. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Veehouders bereiden zich voor op mond- en klauwzeer. En de jongen houdt zijn kaken nog even stijf op elkaar. Goedenavond. Nog niet eens alle schade van oud en nieuw is bekend. Maar nu al ligt het schadebedrag ruim een ton hoger in vergelijking met de jaarwisseling vorig jaar. Capelle heeft de trieste eer om bovenaan te staan in de Zeeuwse ranglijst. Daar is tot nu toe ruim €80.000 aan schade veroorzaakt door branden en vuurwerk. Terneuzen en Goes volgen met ruim €40.000. Daar is het bijna een verdubbeling in vergelijking met vorig jaar. In Capelle ligt het bedrag 4 keer zo hoog. Ook de andere gemeentes zien fors hogere kosten aan schade door oud en nieuw. De schadebedragen van Vlissingen en Middelburg zijn nog niet bekend. Aangeschoven verslaggever Mark Rijk. Ja, Mark, om wat voor schade gaat het eigenlijk? Nou, het gaat vooral veel om prullenbakken en verkeersborden die door knalvuurwerk zijn vernield. Maar ook grotere dingen. Denk bijvoorbeeld aan bushaltes of vuilcontainers waar knalvuurwerk in is gegooid. Ja, en hier ook een voorbeeld. Terneuzen, op een rotonde waar een kunstwerk staat. Ja, ook dat is bijvoorbeeld opgeblazen door zwaar vuurwerk. Wat ook opvalt is dat er heel veel schade is door branden. En ja, een brandje op straat bijvoorbeeld, dat lijkt misschien heel onschuldig. Maar op heel veel plekken is het wegdek kapot en zal dus vernieuwd moeten worden. Ja, is er al een verklaring voor die enorme stijging? Nou, de politie had begin dit jaar er al over dat ze veel meer jongeren hebben gezien met zwaar vuurwerk. En zwaar vuurwerk was al 10 jaar geleden nog een flinke luide knal. Ja, inmiddels zijn dat echt explosieven geworden. En de politie noemt het zelf dat soort explosieven gewoon een soort handgranaten dat zijn. Dat is één. Maar waarom er nou echt specifiek meer dit jaar aan schade is, ja, het blijft toch een beetje gissen. Ja, is er al een plan om verdere stijging van die schade te voorkomen? Nou, wat in ieder geval opvalt bij de burgemeesters is dat ze echt pissig zijn op de daders die al die schade hebben veroorzaakt. En eigenlijk willen die burgemeesters dat veel meer op bewustwording, dat daarop wordt ingezet. En dan denk je, ja, bewustwording, hoe gaan we dat doen? Richting oud en nieuw, dat er veel meer jongeren bijvoorbeeld geïnformeerd worden over, stel je doet dat, wat dat allemaal veroorzaakt. Niet alleen de jongeren trouwens, maar bijvoorbeeld ook de ouders zouden daarin een rol moeten spelen. Ja, en dat zou er dan voor moeten voorkomen in ieder geval dat we niet zo'n enorm bedrag krijgen dan dat we dit jaar hebben. We gaan er ongetwijfeld meer over horen. Mark, dankjewel. Doet hij het of doet hij het niet? Hugo de Jonge is nu 4 maanden waarnemend commissaris van de Koning in Zeeland. Maar hij wil nog niet zeggen of hij wil blijven. Maar ondertussen is hij wel voortdurend in landelijke media te zien en te horen om Zeeland te bewieroken. De gedrevenheid spat er dan ook bij hem vanaf. Iedere ochtend begint voor Hugo de Jonge in zijn keuken in Rotterdam. In alle vroegte een bordje muesli en een kop koffie. En met de iPads op tafel natuurlijk. Om je stukken te lezen, om de krant te lezen. En zo ben je gelijk weer bij. Onderweg naar Zeeland, telefonisch ambtelijk overleg en een interview in de Koen en Sander Show. Ja, dat wordt een mooie dag. Dat wordt een mooie dag. Hé, maar kondigt u me nou net aan als commissaris van de Koningin? We hebben al een tijdje een koning, hè? Gevolgd door een werkbezoek aan de diepzeehavens in Vlissingen-Oost. Wat in Antwerpen niet binnen kan, kan hier met gemak binnen. Dat vind je mooi om te zeggen, hè? Dat vind ik mooi om te zeggen. Zeg het nog eens een keer. Dus de schepen die te diep zijn om in Antwerpen binnen te komen, die zijn bij ons welkom. Daarna op het provinciehuis overleggen en ontvangsten, waarbij hij telkens opnieuw de Zeeuwen op het hart drukt trots te zijn. Trots, omdat je gewoon trots mag zijn op wat je doet. Nog even een aanwijzing voor de foto. Na de vorige bedachtzame commissaris Han Polman is deze assertievere stijl even wennen. Ik hoor heel veel enthousiasme. En hier en daar denkt men zonder twijfel ook wel eens, tjonge, die gaat wel heel hard. Maar goed, iedereen heeft weer gewoon zijn eigen stijl. Eigenlijk is het geen politieke functie, het is meer een ceremoniële functie. Past dat bij u? Dat is ook maar net wat je ervan maakt en ook maar net wat de Provinciale Staten ervan van verwachten. Dus
Dus als ze inderdaad een meer ceremoniële invulling verwachten, echt meer vooral de voorzitter van de vergadering zeg maar verwachten, ja, dan denk ik dat ik het aan een ander laat. Maar als ze een commissaris verwachten die inderdaad in Den Haag op de deuren bonst en zorgt dat mensen in de benen komen voor Zeeland, ja, dan voel ik me weer wel erg aangetrokken. Na 4 maanden blijft de jongen zich in nevelen hullen. Doet hij het of niet? Ik ga het echt pas helemaal aan het einde bekendmaken. Dus ik ga ook niet gedurende de procedure zeggen of ik wel of niet meedoe. Omdat ik vind dat ik daarmee de procedure die de Provinciale Staten te voeren hebben geen recht doen. Zij zijn aan zet en voor mij is het gewoon eventjes kaak op elkaar. Ja, de kaak op elkaar. Dat geldt niet voor Ariane Laforte, want die staat bij het provinciehuis in Middelburg. Ja, Ariane, wat is de balans van 4 maanden Hugo de Jonge? Ja, het feit dat er nog altijd geen profielschets is voor de officiële werving van een nieuwe commissaris geeft wel aan dat dit natuurlijk geen gewoon waarnemerschap is. Hè. Het is gewoon in feite een proefperiode voor Zeeland en Hugo de Jonge om te kijken of ze elkaar kunnen vinden. Wat dat betreft is zijn nieuwjaarsspeech over die honderdduizenden Zeeuwen erbij om hier de voorzieningen in stand te houden. Ja, toch een beetje een lakmoesproef. Hè. Laat Zeeland maar eens zien of ze met je mee kunnen in de ambitie en in de visie. Wat opvallend was na het uitspreken van die nieuwjaarsspeech toch veel bijval van politiek bestuurders, van het bedrijfsleven, van gewone Zeeuwen. Ja, het besef dat er Zeeland toch grotere stappen moet maken tegen de vergrijzing in de provincie. Ja, Hugo de Jonge heeft ook al op die Haagse deuren gebonst, heeft intensief meegelobbyd om ervoor te zorgen dat internationale studenten naar de HZ en de UCR mogen blijven komen, waarmee het voortbestaan van deze instellingen voorlopig gegarandeerd is. Dus ja, de balans even afwachten, maar toch wel handig zo'n commissaris met zoveel Haagse connecties. Ariane, dankjewel. Veehouders bereiden zich voor op een eventuele uitbraak van mond- en klauwzier in Nederland. Vorige week werd de besmettelijke ziekte geconstateerd in Duitsland. En om besmetting te voorkomen nemen veehouders voorzorgsmaatregelen. Zoals bij de melktapperij Prinsenhof in Capelle. We houden alle kalfjes gewoon nu aan, die mogen niet vervoerd worden. En we hebben aan de melkklanten laten weten van je mag nu even niet in de schuur komen. In 2001 was er een grote mond- en klauwzeeruitbraak in Nederland en de schrik daarvan zit er nog goed in. Ja, dat zijn toch best wel schrikbeelden, dat je de filmpjes nog ziet van dat koeien in de grijpers uit de stallen worden gelaaien en dat ze allemaal doodgemaakt zijn. We hopen dat dat zo min mogelijk nodig is nu. De ziekte kan leiden tot blaren en koorts en sommige dieren overlijden er zelfs aan. Het is zeer besmettelijk en overdraagbaar van mens op dier. Je weet gewoon niet hoe snel het kan gaan. En er hoeft maar een klein dingetje mis te gaan of het is al verder dan je denkt. We zijn heel bang dat ze het kunnen krijgen. Er zijn wel vaccins tegen mond- en klauwzeer, maar die komen alleen ter beschikking zodra er een uitbraak is in Nederland. De stadscamping Zeeland in Middelburg wil meer chalets plaatsen en heeft daarover een brief gestuurd naar omwonenden. En daar valt het plan niet bij iedereen goed. Zo wordt er gevreesd voor meer verkeersoverlast en ook het idee voor meer recreatiewoningen. In tijden van woningnood zit niet iedereen lekker. De stadscamping in Middelburg wordt tot nu toe vooral bezocht door campers. In mei 2023 kreeg de camping de titel Beste Camperplaats van Nederland uit 1400 andere camperplekken. Maar de aanrijroute van de campers is voor sommige bewoners in de wijk eromheen een doorn in het oog. Je ziet zelf hier de wijk achter je van Sandorp, smalle straatjes. Dus dat geeft overlast. Ze kunnen hier zo eigenlijk nergens met fatsoen meer doorheen. De bewoners hier zelf zitten met een parkeerprobleem. En nu wil de camping deze lege plekken opvullen met 58 recreatiewoningen. Ook wel chalets of lodges genoemd. Het is juist uit marktonderzoek gebleken dat het een mooie aanvulling is. Mensen die vinden het ook fijn om in een chalet te zitten, in een lodge. Daar is behoefte aan. Zakelijk gezien is de stap logisch. En het plan van AVV Beheer past gewoon binnen de vergunning. Maar waar recreatiewoningen verrijzen kan geen permanente bewoning komen. En volgens het wijkteam zijn er mensen die daar meer behoefte aan hebben. Tot zeker de statushouders, die hebben woningen nodig. En dan gaan ze hier zo een beetje van die vakantiewoningjes neerzetten. Wat of zakelijk voor hun interessant is. Maar voor de wijk, voor de totale wijk is het eigenlijk niks. Vanuit de gemeentelijke politiek laat vooralsnog alleen de SP zich horen met hetzelfde soort tegengeluid. Je wilt toch vooral woningen hebben om in te wonen. En recreatiewoningen, daar hebben we er al heel wat van in Zeeland, en zeker op Walcheren.
En dan denk je, ja, waarom komen er nog meer bij, hè? AVV-beheer wil dolgraag huizen bouwen voor wie dan ook en waar dan ook. Maar het was Middelburg zelf dat op deze plek geen permanente bebouwing voor ogen had. Ja, en het is altijd een recreatief terrein geweest. En ja, ook een wens van de gemeente en de gemeenteraad. Die wilde het juist altijd recreatief houden. Dus ja, binnen dat kader hebben wij voor de toekomstplannen hebben die uitgewerkt. Hoewel de afspraken en vergunningen in orde zijn, wil de SP toch breder onderzoeken hoe het plan valt om eventueel tot actie over te gaan. We gaan wel de wijk in. We praten met de mensen en naar aanleiding daarvan kunnen we kijken wat we kunnen doen. Hè? En als er nou heel veel weerstand is, dat hebben we natuurlijk met bepaalde onderwerpen wel eens gehad, ja, dan kun je er wel een actie gaan voeren. De gemeenteraad gaat binnenkort op verzoek van de SP over het plan in discussie. En aan het einde van deze uitzending gaan we naar Goes, want daar wordt de nieuwe verlichting van de tv-toren in gebruik genomen. Is een lang gekoesterde wens, want nu kan de verlichting met 1 druk op de knop worden aangepast in iedere gewenste kleur. En bij de televisietoren staat voor ons verslaggever Justin Philipsen. Ja, Justin, zijn ze er daar al een beetje klaar voor? Ja, zeker. En helemaal nieuw is het ook eigenlijk niet, want tijdens de feestdagen is dat nieuwe systeem al een keer gecheckt. Maar vanaf vanavond wordt het dan officieel in gebruik genomen. Nou, en naast mij staat Eddy Beekman van Sticht Licht. En hij is degene die de verlichting aanstuurt. Ja, Eddy, wat is voor u nou eigenlijk het grootste voordeel van die nieuwe verlichting? We hoeven niet elke keer filters te verwisselen, geen 160 TL-buizen, een filtertje over te schuiven, de spullen naar boven brengen, naar beneden brengen, weer naar boven, weer naar beneden. We kunnen nu met een druk op de knop, kunnen we nu alle kleuren die we willen hebben, alle kleuren van alle vlaggen van alle landen, kerst, nieuwjaar, Koninginnedag, noem maar op. We kunnen nu alles met een appje en 1 druk op de knop doen. Ja, 1 druk op de knop dus, dat is lekker makkelijk. En is vanavond, na de opening, dan dat hele project ook afgerond? Nee, we komen nog steeds geld tekort. En dit zijn de 2 ringen die we nu kunnen bedienen, eigenlijk van binnenuit, dus altijd de verlichting. Maar boven de naald moet nog vervangen worden door efficiënte LED-verlichting. En de mast beneden moet ook nog met LED-verlichting vervangen worden. Dus we gaan nog even door met schooien en overal nog een beetje geld ophalen. Ja, inderdaad. Nog even sparen dus, maar het is in ieder geval een stuk makkelijker dus. Het scheelt enorm veel lopen, dat we niet alles steeds naar onder en boven en dat we niet 3-4 uur bezig zijn om alles te verwisselen. Duidelijk. En hoe dat eruit gaat zien, dat wordt vanavond duidelijk, Martijn, na de opening dus. Justin, dankjewel. En de beelden van die nieuwe verlichting kan je later vanavond bij ons online in de app of via omroepzeeland.nl terugvinden. Het startte nog aardig vanmorgen, maar ook met bewolking. En dat was weer even wennen na de afgelopen dagen. Het was met 5 graden wel wat warmer. Morgen rond de 7 graden, maar ook met een grotere kans op regen. De zon zien we pas weer aan het einde van de week. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Alles uit deze uitzending is uiteraard ook terug te vinden in onze app of op omroepzeeland.nl. Voor nu nog een fijne avond.